Op 1 september 1939 vallen de Duitsers Polen binnen. Enkele dagen voor de Duitse inval kondigt de Nederlandse regering de algehele mobilisatie af. De Haagse bevolking verdringt zich om het laatste nieuws te vernemen. Op het Maliveld verzamelen zich Nederlandse soldaten. Vanaf station Staatspoor, het huidige Centraal Station, vertrekken opgeroepen verlofgangers en reservisten naar hun legeronderdelen. Na de mobilisatie worden overal in de stad schuilplaatsen en schuilkelders gebouwd om de bevolking tegen luchtaanvallen te beschermen. In de vroege ochtend van 10 mei 1940 vallen de Duitsers ons land binnen. Rond Den Haag ontstaat een kortstondige luchtoorlog. De Nederlandse luchtafweer haalt tientallen Duitse toestellen neer. Eén daarvan stort neer in het Haagse Bos. Bij gebrek aan landingsmogelijkheden landen veel Duitse transporttoestellen in de weilanden tussen Den Haag en Delft. Na de capitulatie trekken Duitse kolonnes met manschappen en materieel de stad binnen. Af en toe laten Duitse soldaten zich in georganiseerd verband zien, zoals hier in de Wagenstraat. Al in het eerste bezettingsjaar nemen de Duitsers anti-Joodse maatregelen. Later, begin 1941, volgen beroepsverboden en mogen Joden ook geen publieke ruimte meer betreden zoals parken en zwembaden. Winkels en restaurants van Joodse eigenaren worden beklad. Ook synagogen moeten het ontgelden, zoals deze in de Wagenstraat. In mei 1942 wordt een Jodenster verplicht. Uiteindelijk worden 14.000 Joden door de Duitsers uit Den Haag gedeporteerd. Zeker 12.000 van hen worden vermoord. De Haagse bevolking raakt gaandeweg gewend aan de aanwezigheid van de bezetter in het straatbeeld. Maar al snel leert ze de keerzijde van de bezetting kennen in de vorm van schaarste. Voedsel, brandstof of andere producten gaan op de bom.
In de krant is te lezen welke bonnen er in een bepaalde week geldig zijn. Voor winkels staan lange rijen. Door het gebrek aan brandstof rijden auto's en bussen met behulp van houtgasgeneratoren. Oude en nieuwe manieren van transport bestaan naast elkaar, soms geholpen door improvisatie en praktisch vernuft. Verduisteringsmaatregelen maken het noodzakelijk mogelijke obstakels met witte verf te markeren om ongelukken te voorkomen. Desondanks verdrinken tientallen Hagenaars omdat ze in het water vallen of in het water rijden. De voetbalcompetitie gaat gewoon door. Deze unieke beelden zijn van de wedstrijd VUK Longa om het algeheel landskampioenschap in het seizoen 1943-44. Dankzij enkele strenge winters kan er ook volop geschaatst worden. Op het ijs ontsnap je zo eventjes aan de werkelijkheid van de bezetting. Eind 1942 worden grote delen van Den Haag ontruimd voor de aanleg van de Atlantiekwal. Bijna 150.000 mensen moeten hun huizen verlaten en elders onderdak vinden. Veel Scheveningers komen terecht in de Gelderse Achterhoek, zoals hier in Lichtenvoorde. Scheveningen wordt een spookstad. Grote delen van Duinoord en de bomen- en bloemenbuurt worden volledig afgebroken voor de aanleg van een kilometers lange, zigzaglopende tankgracht. Ook Zorgvliet ontkomt niet aan de slopershamer. De Duinoordkerk evenmin. Langs de kust en in de duinen worden in relatief korte tijd honderden bunkers gebouwd als onderdeel van de Atlantiekwal. Nederlandse aannemers werken in opdracht van de Organisation Tod vrijwillig mee aan de bouw van deze Duitse verdedigingslinie. Den Haag wordt een vesting. Hindernissen op het strand en in de vloedlijn moeten een geallieerde landing voorkomen. In de loop van de bezetting worden voedsel en brandstof steeds schaarster.
Winkels gaan dicht en etalages zijn leeg. Om aan brandstof te komen, hakken bewoners de bomen in hun straat om, zoals hier in de Copernicusstraat. In het najaar van 1944 stokt de aanvoer van kolen en voedsel. Dat leidt in het westen van ons land tot de beruchte hongerwinter. Op allerlei manieren proberen de mensen nog aan eten te komen. Bijvoorbeeld door bezittingen te ruilen voor voedsel. In de Laakhaven arriveren de gamellen met eten voor de centrale gaarkeukens. Hongerende Hagenaars staan daar in de rij voor een pannetje soep. Deze indringende beelden van de filmer Rudy Hornecker laten zien wat honger met mensen doet. Iconisch zijn deze opnamen van kinderen die in de Laakhaven gamellen leegschrapen. In Den Haag sterven enkele duizenden mensen van de honger. In heel Nederland naar schatting 25.000. Op 3 maart 1945 wordt het Bezuidenhout en het gebied rond het Korte Voorhout bij vergissing gebombardeerd door Engelse vliegtuigen. Het eigenlijke doelwit? V2-installaties in het Haagse Bos. Er vallen 550 doden en duizenden mensen worden dakloos. Door het bombardement ontstaan grote branden en veel bewoners vluchten de stad uit richting Voorburg. Deze kleurenbeelden, na de bevrijding gefilmd door een Amerikaanse soldaat, is te zien hoe groot de schade is. Bijna 2000 huizen worden volledig verwoest. Onder de naam Operatie Manna droppen eind april 1945 honderden geallieerde bommenwerpers voedsel. Onder meer boven vliegveld Ypenburg en de renbaan Duindicht. Deze voedseldroppings zijn na lange onderhandelingen met de Duitsers tot stand gekomen. Het afgeworpen voedsel wordt ingezameld en naar distributiepunten gebracht. Nog voor de voedseldropping stuurt het Zweedse Rode Kruis 3 schepen met meel naar ons land. Van dat meel wordt het bekende Zweedse wittebrood gebakken. Op
5 mei 1945 wordt Nederland bevrijd en kan, soms met enige moeite, eindelijk de vlag uit. Dol enthousiast gaat de bevolking de straat op om de bevrijding te vieren. Maar pas op 8 mei arriveren de eerste Canadezen in Den Haag en Voorburg. De bevrijders worden door de soms uitzinnige menigte verwelkomd. Die bevrijders beginnen aan een ware zegetocht. Ook na de bevrijding kunnen ze op veel belangstelling rekenen. Voor de Duitsers rest de aftocht naar Duitsland. Ze krijgen van hun bevelhebber opdracht de hoon van de Nederlanders met opgeheven hoofd te ondergaan. Ze nemen wel hun eigen fietsen mee. Direct na de bevrijding richt de woede van de bevolking zich op NSB'ers en collaborateurs. Ze worden door leden van de politieke opsporingsdienst vaak onder grote publieke belangstelling uit hun huizen gehaald en opgebracht. En niet zelden vernederd of zelfs mishandeld. De belangrijkste NSB-kopstukken worden gearresteerd, zoals hier de beruchte procureur-generaal van Genechten. Ook NSB-leider Mussert wordt al gauw opgepakt en samen met andere prominente leden van de NSB in de Scheveningse gevangenis ondergebracht. Inwoners van Den Haag koelen hun woede op de NSB door kantoorinventaris op straat te gooien en in brand te steken. De volkswoede geldt in het bijzonder vrouwen die met Duitsers omgingen. Ze worden kaalgeschoren, met pek besmeurd en daarna triomfantelijk in optocht rondgeleid. Uit Engeland teruggekeerde koningin Wilhelmina maakte op 6 juni een uitgebreide rondrit door Den Haag, waarvoor praktisch de hele bevolking is uitgelopen. Hier is ze in de Weimarstraat.
Den Haag leidt zwaar onder de Duitse bezetting. Een groot deel van het bezuiden hout wordt verwoest, net als Korte voor Hout. De bomen- en bloemenbuurt, Duinoord en Zorgvliet zijn zwaar beschadigd. De boulevard van Scheveningen is volgebouwd met bunkers. Het strand staat vol met hindernissen. Op veel plaatsen liggen mijnenvelden. Een groot deel van het Haagse bos is kaal geslagen voor de vesting Klingendaal. In het gebied van de Tankgracht zijn 3000 huizen afgebroken. Kort na de bevrijding wordt al begonnen met de sloop van bunkers en tankmuren en het opruimen van hindernissen en mijnenvelden. Dat het leven al snel weer doorgaat, bewijzen deze opnamen van de promotietour voor de film Air Force in juli 1945. De terrassen zitten vol, de mensen zijn vrolijk, de mensen zien er goed doorvoed uit en zijn wel gekleed. Vergeten lijken de 5 zware jaren, totdat de karavaan langs de volledig verwoeste Korte voor Hout rijdt. Look around, child. Sing no matter where you are. A cucaracha, look around, child. Lying on your open heart.